vindt u ervan, van de temperatuur? Heerlijk. Ja. Ja. Maar deze Marcel Mesters werkt dan ook in het groen met planten en bomen. En juist die bomen zijn schaars in de Maastrichtse nieuwbouwwijk Sphinxkwartier. Nou, wat hier mis is dat er toch wel erg veel steen is. Er is veel meer steen en hier dan geen asfalt, maar al dat stenen en zo die weerkaatsen dat zonlicht, nemen het zonlicht ook de warmte op. En daardoor kan het tijdens een hittegolf hier wel heel erg warm worden. Het kan wel meer dan 10 graden warmer worden dan de omgeving in het Heuvelland. En dat heeft het Belgisch-Limburgse Genk goed begrepen. In het hart van de voormalige industriestad is een stadsbos aangelegd voor de leefbaarheid. Het is ook veel aangenamer. Als het heel warm weer is, ja, gaan mensen er nu toch wel zitten, omdat er verkoeling is dankzij bomen, dankzij water. Ondertussen zijn de mensen wel tevreden, denk ik. Ja. Want ook zo de terrassen daar is veel leuker als daarvoor. Was gewoon een open plein, beton, dus het is wel aangenamer zitten. Dit is steen, asfalt en daardoor wordt het net warm. En de gemeente Maastricht heeft gezegd we moeten vergroenen op die as tussen Sphinxkwartier, het Frontenpark en de binnenstad. En dit is dan het voorbeeld van hoe het uiteindelijk zou moeten. Meer groen, beter voor de temperatuur en beter voor de waterafvoer. Dat je niet in verband met heftige buien die we met de klimaatverandering ook krijgen, dat het vocht veel beter wordt vastgehouden en het water niet zo snel afstroomt. In deze straat stroomt het water dus wel snel, maar hier in het nabijgelegen Frontenpark gaat dat veel beter. De groene omgeving trekt veel bezoekers op dit soort dagen. Heel veel studenten, mensen die thuis op een kamer wonen bijvoorbeeld en weinig buitenruimte hebben. Ja, zo gauw het mooi weer is, dan lopen die hier door de fronten. En ik ben absoluut voor bomen, dus in de binnenstad mogen ook wel wat meer bomen komen, denk ik dan. Zoals in Genk, waar in eerste instantie vooral angst bestond dat de markt niet meer opgezet kon worden. Ondertussen herkennen de Genkenaren de voordelen van het groene hart. Het was 99,9% verhard en vandaag is het nog altijd een 70-75% verhard. Maar die 30% maakt een wezenlijk verschil in de beleving van mensen en dat voel je hier, dat zie je hier.